Goedemorgen, mijn naam is Jip Verdelle en ik neem jullie vandaag en morgen mee naar Scheveningen. Want daar hebben wij repetitie voor het Musical Awards Gala, wat morgenavond gaat plaatsvinden. Ik zit in de auto, ik ga zo Veri ophalen. Veri zit ook samen met mij in het ensemble. En dan rijden wij richting Scheveningen. We zijn aangekomen in Scheveningen, dus je hebt 10 graden minder dan in het zuiden. Wat gaan we doen? Repeteren. In de Twins standtent. Ja. Nou. Dan pak je die. We gaan nu voor korte, snelle zekerheid. Dat je denkt, als we straks daar staan, dan zien we dat gewoon op je waar mee gaan op. Hallo, ik ben Tim en ik doe mee in Zondag in het Zuiden. Ja, kan jij zien? Yes, zo, ja, zoiets. En als we dan dus die accenten kunnen nemen, dat je dan gewoon... Ja, je kan dat, maar alsof je... We zijn nu onderweg naar het Circus Theater. We hebben net gerepeteerd in de strandtent. Het hele optreden hebben we eerst gezongen en daarna de staging gemaakt. En nu gaan we kijken hoe dat eruit ziet in het Circus Theater. We staan backstage bij het Circus Theater in Scheveningen. En... Nee, wat gaan we doen? We gaan zo het toneel op, hè? Voor de eerste keer. Voor de eerste keer. Ja. Is dit een vlog? Is dit een vlog? Backstage vlog. Dan, wacht, we zijn bij. Ja, en als het goed is wordt nu de band klaargezet. Ja. Veri, zeg dat goed? Ja. Ik kom hier. Goedemorgen, vandaag is het maandag 15 mei en vanavond is de uitzending van de Musical Awards. En gisteren heb ik niet meer echt gevlogd omdat we best wel moe waren. En we moesten nog 2 uur naar huis rijden. En aangezien ik rij kan ik ook niet vloggen. Gisteren hebben we dus repetitie gehad op het strandtent. We misten wel 2 mensen. Uiteindelijk zijn we naar het Circus Theater gegaan. Hebben we daar gekeken naar de kleding. Of dat paste en matchte met elkaar. Toen hebben we een repetitie op het podium gehad om te kijken of de staging klopt. En vandaag neem ik jullie mee naar hoe zo'n dag in zijn werk gaat. Dus ik ga zo rijden weer naar Scheveningen samen met Veri. En dan gaan wij in de visagie. En dan hebben wij om 2 uur volgens mij een camerarepetitie. En vanavond is natuurlijk de live uitzending. Ik heb er zin in en het zonnetje schijnt, hopelijk ook in Scheveningen. En dan neem ik jullie mee. Nou, we zijn nu in het Circus Theater en ik ben net in de visagie geweest. Nu is de rest ook in de visagie. Ik ben aan receptie gaan vertellen. Hallo! Hallo! Ik neem jullie even mee backstage. Dit zijn de zendermannen. Op dit moment is Grease aan het repeteren, dus zie je hier een heel klein stukje. Hoi, ik ben Jurre en ik ga iets van een zender bij Jip plaatsen. Op 27? Oké, nou. Ja. Mooi. We hebben net de camerarepetities gehad, daar heb ik helaas geen beelden van. Het was eigenlijk gewoon een generale repetitie. En nu zijn we aan het wachten, we gaan straks eten en dan gaan we nog een keertje doornemen met iedereen. En dan begint de live uitzending al. Hey, ik ben Victor en ik speel Wouter in Het was Zondag in het Zuiden. En straks gaan wij hier op de Musical Awards iets doen. Ik ben nu backstage en het is nu 7:30. Over een uur gaan we dus live. Maar de zaal is wel aan het vollopen, aangezien om 8 uur eerst de Creative Awards worden uitgereikt. Maar die komen niet op tv.
Iedereen in de zaal is zich aan het klaarzetten. Hier maakt iedereen zich klaar. Iedereen wordt gezenderd. En dan gaan wij over een uurtje pas live. Maar over een half uur begint de Musical Awards begint dan al. Het was zondag in het zuiden, niks aan de hand. En wat er gebeurde, komt morgen pas in de krant. Goedenavond, dit is de afterparty. Ja, het optreden ging goed. Het zit erop. Het zit erop. Het was superleuk.